Zitten op de bank, linkerhand in glas. Witte hemd, vieze vlekken, zijn lul half hard. Oud sergeant uit het leger, een paar jaar geleden. Maar sinds zijn pensioen is hij op zijn bank gaan leven. Dus zittend op de bank trekt hij zich af. Pornokanaal staat standaard heel de avond aan. Want hij is zo'n vieze, Chinese kleine gieten. SM en HP, dat zijn zijn favorieten. En vroeger keek die voetbal, voordat zijn favoriete team begon te verliezen. En ervoor zorgde dat zijn broekzak leger, skeerder en broker werd. Want met de buurman kon die gokken, maar verkloten het. Nu moet hij fietsen naar de markt en rijdt de buurman in zijn bak. Maar op een doodgewone dag kwam de buurman met de vraag: Gustav, luister, die hond die ik had, die ligt dood in de hal. Wat weet jij daarvan? Wat weet jij van deze leven? Ik heb niks anders gehad dan trappen in mijn maag. Geen liefde gekend, ik ben ijskoud. Laat me met rust en laat me gaan. Laat me zitten op die bank, ja, heel de dag. Laat me met rust en laat me gaan. Omring door de mensen die ik hou. Ik kwam alleen, ben alleen, eenzaam ga ik dood. Eenzaam ga ik dood, want dood gaan we toch. Ik kwam alleen, ben alleen, eenzaam ga ik dood. Eenzaam ga ik dood, want dood gaan we toch. Situatie 2, ik neem je in zijn leven mee. Een lege portemonnee, maar genoeg bier voor deze week. En hij is biologisch goed voor de natuur, want hij verzamelt al de blikjes opgestapeld in zijn schuur. Recyclingdag, elke eerste van de maand. 10 kilo blikjes, even zwot en meer voor drank. Ha, die kale knakkers van hem, hij is niet dom, no. Maar in de leger deed hij niks, nu voert die oorlog met zichzelf en de anderen. Die chagrijnige kop loopt heel de dag niks anders dan te kankeren. Er is maar één iemand die hem meer haat dan hij zelf, dat is zijn dikke vieze vrouw. Niet zijn wederhelft, ze scheldt, ze slaat en loopt de hele dag te klagen. En sinds een paar jaar slaapt ze in haar eigen kamer. En koken doet ze zelden, want ze houdt niet zo van werken. Gustav mag haar niet, maar durft dat niet te vertellen. Wat weet jij van een vrouw? Als jij aan haar denkt, word je opeens slap. 26 jaar geen orgasme gehad. En haar eten smaakt naar kattenlever.